Friday. Henk John, 25 augustus 1948 tot 18 september 2009. Acteur, theaterregisseur, oprichter à la Condredron. Henk Fouclin John Tampau was een veelzijdig theatermaker. Na een regieopleiding in Nederland richtte hij in 1974 samen met Thea Doelwijd het Doetheater op. Een nieuwe vorm van multicultureel totaal theater dat succesvolle theaterstukken zoals Libispang en Land te Koop presenteerde. Hij was in 1972 medeoprichter van het Caribbean Festival of Creative Arts, Carifesta. In 1982 vertrok John naar Nederland, waar hij in 1985 samen met Rufus Collins het toneelgezelschap De Nieuw Amsterdam oprichtte. In 1989 keerde hij voorgoed terug naar Suriname. Samen met Wilgo Baren introduceerde hij à la Condredron, een innovatief multi-etnisch drum ensemble. In het Caribisch gebied verwierf John tijdens Carifesta grote bekendheid met theaterstukken waarin de rijkdom van de Surinaamse cultuur werd gepresenteerd. John werd benoemd tot officier in de ereorde van de Gele Ster in 2007. Hij ving de Gouverneur Curryprijs 1974, Gamanga Zong Matoya Award in 2003, Francisco de Miranda Award uit Venezuela, Actor Boy Award Jamaica en in 2001 de Cacique Award van Trinidad.